Goedemiddag, dierenambulance Leeuwarden met Anneke. Zegt u het maar. Uit het hele Loonwijk krijgt dierenambulance Leeuwarden telefoontjes binnen. Het gaat vooral om beste leefhouders die het leuk en verdrietig binnen. Ja, ze zeggen gewoon dat het heel erg is en dat ze het gelezen hebben. Dat het ook emotioneel gewoon ook heel veel met hunzelf doet. Dat het in hun hoofd zit. Dat ze hun verhaal ook even kwijt willen. Dat ze even willen vragen, ons even bellen van hoe gaat het? Ja, krijgen jullie reacties? En ja, gewoon dat het nooit weer mag gebeuren natuurlijk niet, zoiets niet. Geen hond verdient zoiets. Ik op internet wordt er druk praat over de dier van Argos. De reacties binnen zo nou en dan heftig. Zeker omdat de naam van de 2 mogelijke dierders bekend maken binnen terug de eigenaresse van de hoen, Maria Bons. Ze kwam eerder in het nijs omdat ze mij haar been op straat te bedaren. Al met al een emotioneel verhaal. Reden voor de dierenambulance om de vrijwilligers instructies te gaan hoe ze omgaan moeten met deze zaak. Er zijn vragen van hoe is het gebeurd. Nou, wij kunnen daar niet over oordelen. Onze centrale kan daar ook niet over oordelen, want wij waren er op dat moment niet bij. Ja, de vrijwilligers die mogen met de mensen meeleven, mogen meepraten, maar tot zover. Bij de dierenambulance Leeuwarden is de dier van Argos en vooral het extreme geweld dat er broekt is, het praat van de dij. Al is er zo nou en dan echt tijd om blij te wezen. De helpinstanties samelen het deeltien van de eigenaar van de hoen, Maria Bons. Die is zelfs net in staat om een netjes afskier te betalen. Uit het hele Loonwijk komt help. Jazeker, we zijn een actie begonnen voor Argos, dat klopt. Ja, zeker weten is de actie een groot succes. Het loopt nog niet eens zo lang, het is gisteren pas op touw gezet. En het begint nu al hartstikke te lopen. En aan de hand daarvan reageren de mensen nu ook. Intussen is er genoeg geld op hellen. De dierenambulance begint een nieuwe stichting van mensen die het financieel dregen en daardoor haar een huisdier net begraven of cremeren kunnen. De beide mannen die het verdacht worden van de mishandeling van Argos zijn intussen vrijlitten door de politie, maar moeten tak om hier vaak komen.